Delfland werkt aan biodiversiteitsherstel. Of het nou in de duin is of hier op het platteland. En voor al die gebieden hebben we 5 icoonsoorten benoemd. En we staan hier in het habitat van de nationale vogel en dat is de grutto. Ha, Anne-Klaar, we zijn mooi met elkaar op pad in de polder. Waar zijn we hier? We zijn hier bij Polder Noordketel, onderdeel van Midden-Delfland. En we gaan even kijken naar de weidevogels. Er zitten hier ontzettend veel weidevogels, zo in het voorjaar. Waaronder de grutto. Grutto's en alle weidevogels die hebben echt een hoog waterpeil nodig. Het peilverhogen is een van de dingen. Hè? Dus ik denk dat we daar als waterschap een hele mooie bijdrage kunnen leveren. Maar hoe belangrijk is het nou dat dat waterpeil hoog staat? Zodra de waterpeil omhoog staat, komen die grutto's hierop af op dit soort natte gebieden, omdat ze daar hun voedsel makkelijk kunnen vinden. Dus de grond is dan lekker nat en dus gaan die snavels makkelijk daar binnen en kunnen ze wormen vinden. Die zitten ook wat hoger door dat hogere waterpeil. Kan hier goed genoeg geboerd worden ook? Ja, we hebben met boeren die hier pachten, hebben we afspraken gemaakt. Eigenlijk komt het erop neer dat in het voorjaar is het land van de weidevogels. En daarna, als de weidevogel kuikens groot zijn geworden, dan kunnen boeren daar hun koeien weer op en dan kan er gemaaid worden. Ja, we zijn echt ontzettend blij dat we dit soort dingen samen met Delfland kunnen doen, want dat waterpeil, dat is echt ontzettend belangrijk. Wat is er sinds die inrichting die hier heeft plaatsgevonden veranderd in die populatie? Eigenlijk in 3 jaar zie je dat de populatie hier weer terug is naar de stand die ongeveer eind jaren 70 van de vorige eeuw, dus 1970, 1980. Toen zaten hier nog heel veel weidevogels. En sinds die tijd is het drastisch omlaag gegaan. Dat zie je overal in Nederland. Het gaat eigenlijk heel slecht met de weidevogels. Maar doordat we hier dus dat peil opzetten en doordat we hier een aantal andere maatregelen nemen, zie je dat ze hier weer terugkomen en dat gaat razendsnel. Ja, er zitten hier ontzettend veel weidevogels. Onder andere omdat het hier zo lekker nat is. Nou, wil je zelf nou gaan kijken? Op veel plekken in het gebied van Delfland kan dat. Onder andere hier in de polder Noordketel.